Ja, ik weet niet of u dat ook hebt, maar ik zit met mijn familie natuurlijk weer voor heel Holland Bak te kijken. Afgelopen zondag is het begonnen. André van Duin heeft het van Martine Bel overgenomen. Hij doet het niet zo leuk, maar leuk genoeg. Het is al het zesde of het zevende seizoen en ik kan er niks aan doen. Ik vind het gewoon een ontzettend leuk programma. Er gebeurt natuurlijk eigenlijk niks. Hè. Er zijn een stelletje amateur koekenbakkers die onder leiding van André van Duin proberen een geweldig spektakelstuk op te tuigen. En er zijn twee redelijk ingekakte juryleden die daar op een hele vriendelijke manier commentaar op geven. Maar misschien is dat ook wel de aantrekkingskracht van het programma. Het is natuurlijk slow television. Het is niet snel gemonteerd. Het hoeft niet snel te gaan. De deelnemers worden niet verleid om overspel te plegen of om elkaar weg te stemmen of nog erger elkaar weg te pesten. Nee, de kandidaten helpen elkaar. Vorige aflevering had een van de bakkers die had zijn chocoladeschijf laten vallen, helemaal aan gruzelementen. En alle andere bakkers kwamen tegemoet en zeiden, hier, ik heb chocola over, pak de mijne, pak de mijne. Ze geven elkaar tips, denk eraan om je oven aan te zetten, denk eraan om dat ingrediënt te gebruiken. En zelfs de juryleden die toch af en toe proberen om streng uit de hoek te komen, lopen tussen al dat gebak rond en geven soms hele stille aanwijzingen. En op de een of andere manier vind ik dat dus fascinerend. Het zou wat meer op de Nederlandse televisie getoond mogen worden. Mensen die wel in competitie met elkaar zijn, die wel de beste proberen te zijn, maar dat in liefde en vriendschap en beleefdheid met elkaar kunnen waarmaken. Hoe vaak zien we op de televisie in spelprogramma's niet dat ze elkaar afmaken, dat het enige doel lijkt te zijn om de ander kapot te treiteren. En hier zien wij een voorbeeld van een ander soort wereld, waarin mensen elkaar helpen om de finish te halen. Waarin de jury natuurlijk moet keuren wie de beste is en wie de slechtste is, maar vooral bedoeld is om feedback te geven. Hoe je het de volgende keer nog beter kan maken. En eigenlijk vind ik dit leraarsmodel haast van heel Holland Bakt een voorbeeld voor ons allen.